dan worden we vlak daarvoor, worden we Nout nog tegengekomen, Nout Derks. Oh ja, Nout, ja. En ik zal u vertellen dat we vanmorgen... Pietrusie. 95 jaar. 95. Ja, Zit je toch alweer? Ja, ja. Oh. Daar komen we Nout weg tegen. Want ik wist van Ja, tevoren Nout. niet dat Nout doorwoonde en dat Truus zijn man wordt. Maar ja, met al die ballonnen en 95 Och ja. is een prestatie, hè? Dat denk ik. En die is nog cupkeur. Ja. Dat En moeten we nog, die leeft nog vlot naar de deur. Ja, dat zal wel. dat moeten we nog zien te horen. Die kookt nog voor de Nout en die doet er nog alles voor. En die mag nog alles zien van de dokter. Ja, dat ook. Ja, dat Ze weet ik. was de oude prins geboren. Weet ik? Och, Ja, ja. dat heb je gezien. Hij is het nog steeds, hè? Oh ja, Ja, dan moet- dat je moet nog wordt, even oh ja, is dat nu de 11e? Nee, dat is later. Hè. Wat dat aftreden. Ja, ja, dat dat, is rond carnaval. ja, dat moet geen weten, want jij ziet van de looi, ik niet. Ja. Ja, maar Ja. wij mogen er niet meer heen, dat is alleen voor de jeugd. Oh. Nee, nee, Ja, nee, dat nee, moet- nee. Zullen we Geen bepaalt zelf of je erin gaat Ja, of niet. ja. Als Maar je zo'n oude als je gondel met 86 zit, dan hoef je er niet meer in. Hoi. Hallo. Hey, en jij doet veel fietsen samen? Ja, we gaan... Kent We gaan naar iedereen? mijn Dat is een zus. zus. Nee, dat ken ik niet. Die is hier vrolijk, die roept tegen iedereen. Dat moet ook. Mijn zus woonde in Afferden. En toen zei ik tegen haar, we willen fietsen en dan gaan we ook koffie drinken. En dan gaan we naar huis. Lekker op de voetelfiets naar Offeren. Ja, Ja. nou, Dus- En dan hebben we de middag om. En we zien gelucht. We zijn op de log geweest. Even frisse lucht. Ja, maar dat is toch zo, hè? Ja. En stiet toest de verwarming uit? Ja. Hebben we nog niet aangehad. Ja, ik toch wel. Ik kijk kaal. Gisteren was ik zeiknat geworden met de warme, met de KBO-Wisse fietsen. Bah, met 15 man kwamen net in zo'n hagelbui. Maar gistermiddag geworden, fijn. Nee, gistermiddag. Oh, je ziet gistermiddag gewoon fietsen. Om 2 uur en dan waren we om 4:30 waren we het huis. Ja, die hebben nog weer aan het geschoold, maar ik was zo nat, ik had mijn muts van de zaal nat laten worden, dus die ging erop zitten. Ik dacht, De oh, muts. die muts. De poets. Ik dacht, De oei, poes. oei, wat ben ik toch nat, ik fietsde. Ik zei, riep ze zo, waar ga je? En ik zeg, naar huis natuurlijk. Dus je ziet op... Dat was deze? Ja. Dus je ziet op een naadschoop, ziet Oh, dat je... was zeiknat. Ziet Dat je hoe... schoop, dat schoop was zeiknat, dus ik was vandaag dan ook slecht. Maar heb je het schoop op de verwarming gelegd? Ja, wat doe jij? Dan is het nou beter. Nelly. Ik wil een nou beter erop hebben. Hey, maar behalve dat je uit hetzelfde dorp komt, We zien vriendinnen. hoe lang al? Oh, al jaren. 50, 60 jaar. Zolang als je in de Louis woont. Ja, zo lang. En ik ben een Ik heb vroeger bij Venlo Jur gewoond en we hebben Jur. later een boerderij gehad. En ja, zo is dat gegroeid. En ziet je wel origineel Ik ben een Meelderse, van de Milderen? van Meelder. En je ziet oorspronkelijk van de stad, Venlo, van de Roeien aan. van de Roeien aan, Ja, dat was een café Venlo in de Sloot. in de Sloot. Ja, opa en oma woonden in de Sloot. En onze pap, dan mijn vader, en dat was de Roeien aan. Die noemden ze zo. Hè? Ja, boven die café Ja, hadden ja, ze een- dat de café zo goed, maar Ja. noemden ze ook een pap? Ja, want ik zeg mij zo, ik ben Marietje van Fred van de Roeien aan. Maar waarom noemden ze die de Roeien aan? Maar En dat vroeger ze hadden ze boven- veel een bijnaam. Boven de café had die zo'n terracotta, dat kan ik me nog herinneren, zo'n Roeien aan boven de deur. Oké. En een jokers aan. Ja, Oh, dat zou kunnen. zoiets. Weet ik niet. Want een kwats hebben we verteld. Zo, Nee, was echt. als we met O beginnen dan, wie ziet jij dan van de stad, de grote stad naar de Louis gegaan? In 47 is het tuindorp ontgonnen. Ja. En dus is mijn vader en moeder, ik was 7 jaar, zien we met mijn vader en moeder door terechtgekomen. We waren de eerste in het tuindorp die door kwamen te wonen. En, 10 huisjes stonden door. Wie had het 11e en achter de bos sloeg het 12e. Tuindorp, het boetegebied van Wellerloei. Van Wellerloei. Waar alle... Een paar boerderijen stonden erop. Maar waar is pap boer of Nee, Gerdeneer? tuinder. Gerdeneer, hè? Ja, Gerdeneer. Zeggen Ja. ze in Venlo, hè? Gerdeneer.
Ja. En heb je door ook rondgehuppeld tussen de planten? Altijd. Altijd meegeholpen? Altijd meegeholpen, ja. En toen heb ik mijn man leren kennen, maar dat was een ras echte Louise. Ja. En een echte keluut? Ja, en een echte, ja. Prins Carnaval geweest, Mooi. Weet je nog in welk jaar? 74. 74. Ja, allemaal lang geleden. Ziet je nog samen? Nee, is al 21 jaar doet het, dus. Oeh. Ja, dat is waar. Heb Maar je ik heb een vriend leren kennen. En die heb je nog steeds? Dat heb ik nog steeds. Is dat ook een keluut? En dat woont in de velden. Je komt nog eens ergens. Ja, mooi. Mooi hoor. Samen komen we nog Mooi, eens. dat is heel mooi ja. Hey, en wat is uw verhaal? Wie ziet je van de Milderen naar... Ik zie nog wel een lui gekomen in 60. En mijn man die kwam uit Venray en dat was boer. En dan wou hij een boerderij gaan hebben. Maar er was snel niks aan te komen en toen zijn we in Bellerlui gekomen. ook in heb ik- Tuindorp? Nee, op de Looierweg. En toen heb ik 10 jaar hebben geboerd, maar toen heb ik reumen gekregen, kon ik niet meer lopen. Mossen zei de dokter tegen hem, of de vrouw in een rolstoel of van de boerderij af. Maar dat zei hij zo en dan heb ik de keuze gauw gemaakt, ik wou van de boerderij af. Toen is hij 35 jaar vrachtwagenchauffeur geweest. Maar nu is hij 2 jaar dood. Poh. 60 jaar getrouwd. 60 jaar, net 60 jaar getrouwd. Heb je dat nog kunnen Dat vieren? hebben we, ja, maar toen was corona. Achter het huis met de kinderen. Een beetje. Wij zaten door in dat huis en die blagen die zaten door. Dus we waren nog allemaal een beetje bang voor de corona hoor. Maar we hebben het toch onder Rien kunnen heb je vieren. het kunnen vieren. In mei hebben we dat en in september is hij al gestorven. Maar die zeggen nou zo, het kost al zien dat pap ziek was. Ja, Achteraf. ja achteraf ja. Ja. En waar heb je elkaar leren kennen dan? In Bellerlui. Zoals Ja, Woed ja, ging. dat... Zoals Woed Ik ging. denk het zo. Van de Ja, Boerenbond. weet ik nog. De Dat Boerenbond advies. Het feest en dat we goed allemaal gepimpeld hadden. En hou En flink bij. En Oh toen, ja. en toen, Toen dat was, was lief. en toen vroeger weer er nog dat je grote kalde schotels smeek voor iedereen. Oh ja. Dat iedereen binnen kon vallen. En zo is dat toen ontstaan. Hoor. Maar wel een mooie dat tijd. we ons leerden kennen was het met het feest van de Boerenbond. In de café van Vroemen. Oh ja, Aan de Rijksweg, aan ja. de Rijksweg was toen nog feest. Ja. En dat is altijd gebleven. Daar ben ik ook En- nog wel eens geweest. Dat zal Bij wel. Vroemen. Oh ja, Maar dat is al lang geleden. dat is ook al lang. Ja, Die ja. zijn al lang weg, al Toen hoor je jaren. ook nog maar aan de snor Oh, nee, Oh, dat worst, ding, kijk dat of er staat aan de er nog. loei wat was. Nee, toen had ik al binnengehengeld. Oh, Nee, we gingen wel eens ook naar de Loei, naar de kermis. Maar toen vroeger kostte toch alles. Nou, tegenwoordig is dat allemaal niet meer. De jeugd die doet niks te zuipen en dat was het dan. Is dat zo, hè? Nou, ik meen het wel. och, die Bij vieren ons- op bij ons- hun manier ook. De mine, dat was prins en er kwam s'avonds de hele huis zat vol. En s'avonds toen de wet gingen alles leven ries gesmeten en zo over de hele trap vol ries. En dat kost toen, maar dat tegenwoordig kan toch zo wat niet meer. Zo dan een mooie vrij. Nou, toen ik prins was, heb ik ze ook allemaal toes gehad. Oh ja? Ja, ja, ja. Oh, dat was toen. Dus dan ja. weer de- Zo'n zoete inval was dat. Jo. Ja, maar dat ging ook. De Noord, dat het in de zaal trok alles naar de prins. Ja. Ja. Kijk, dat Ja, maar, Zo. fijne tradities, fijne herinneringen. Ja, ja, hebben dat we, is, hè? dat is heel mooi. Dus jij hebt allebei een prins gehad als... Ja. De mine is 87. Ja. Mooi. 15 jaar later als Stefan van O. Ja, dat zal wel. Tja, ik zal wel Maar jij zei 74? Ja. Tja, Ja. ik zal wel met van de eerste zien geweest. Ja, En nee. de mine Paap, was mijn er vader was ook prins. In, Oh ja, ook, de eerste, de tweede, de derde prins was pap. Maar dan in Venlo. Nee, in Wellerlui. Wellerlui. Echt hoor. Ja. Hoe hier. Hoe hier hier. Mooi. Dus eigenlijk zit je dan ook wel een beetje een prinselijk duo. Hey. Oh ja. De twee prinsesjes van de Loei. Dat weet ik niet. Wij schuiven overal in. Dus wij- Oh nee, Nee, nu gewoon niet rustig overal. aan. Rustig aan.
Want ik zei, als mijn zus niet thuis is, dan gaan we naar de cafetaria net op de hoek. Beet Pelke. Ja, ik zeg, dan gaan we door koffie drinken. En Oh, dus we je maken ons Dus wel. je hebt wel een plan B. Ja, plan B. En koffie kregen we ergens. Ja. Dus je hebt ook niet aangekondigd? Nee, Nee, we fietsen nee, we zo, gaan hè. kijken of het thuis is. Want dan zal het zo bliezen komen. Ja? Osmeriet. Ja, leuk. Leuk. Ook nog eigenlijk wel een Venlose naam van vroeger, hè? Ja, ja, Osmeriet. ja. Mariet. Pap zei ja, Marietje. Marietje. Osmerietje. Osmerietje. Wie heet Ja. dat dan Marietje? Mijn moeder. Oh, Dat is ook wel. Ook uit Venlo. Nou, dat doen in de Maar je hebt nog veel mooie herinneringen om samen te delen. Oh. En zolang je samen kunt gaan schuipen, dat doen we, maar dat doen we ook. Dat doen we. is het We goed. bellen elkaar KBO ook. Hebben we wat. en- Als we niks hebben, dan gaan we.